Maastricht in dagelijkse doen, einde van de jaren 80. Onderweg van een genoegzame, wat besloten provinciehoofdstad naar een internationaal functionerend centrum. Een diep ingrijpende omschakeling van een zo buitenlands ogende stad, nog juist binnen Nederland, naar een plaats die nu kansen krijgt iets te doen met over landsgrenzen heen reikende talenten. Maar hoe was het? Wat bewoog in Maastricht zo tussen 1920 en 1970? Richten we de blik om te beginnen op de oudste nog bruikbare filmbeelden van Maastricht en ommeland. Een zomerse marktdag in 1919. Maastricht had toen amper 40.000 inwoners. De markt nog helemaal gaaf, zonder de wonde die later geslagen zou worden voor de Wilhelminabrug. Groentevrouwen van Sint-Pieter en van andere dorpen rondom de stad zorgen voor bedrijvigheid. De Maastrichterbrugstraat. Alle verkeer mocht er toen nog doorheen. Geen aparte voetgangersgebieden. Toch was Maastricht in 1919 een paradijs voor voetgangers, van elke leeftijd. De schoenlapper in het lange grachtje op een plaats waar de gemeente kort daarvoor, we zijn nog in 1919, krotwoningen had afgebroken. Daardoor was de eerste omwalling blootgelegd. De Sint-Servaas had in die tijd nog de slanke middentoren van bouwmeester Cuypers uit de 19e eeuw. Hoofddeksels waren in de klassenmaatschappij aan het begin van deze eeuw van een typerende betekenis. Het was op Maastrichts enige verkeersbrug een druk komen en gaan, vooral van en naar het station. De trein was het belangrijkste vervoermiddel. Ook een heel belangrijk man uit die dagen, keizer Wilhelm, maakte er gebruik van. Aan het einde van de Eerste Wereldoorlog moest hij in IJsden lang majesteitelijk ijsberen voordat hij überhaupt in Nederland zou worden toegelaten. Wilhelm is waarschijnlijk de middenste van deze drie figuren op het perron. Niet alleen prominente asielzoekers in Maastricht, ook welkome koninklijke gasten. Een half jaar later, op 1 maart 1919, bezoeken koningin Wilhelmina en prins Hendrik Maastricht. Burgemeester Van Oppen is gastheer namens zijn stad.
De hele schooljeugd van Maastricht zingt en vlacht op het Vrijthof, gedirigeerd door één broeder van de Weijaard. De Maas was in die tijd nog niet gekanaliseerd. Dat bracht hoge en lage waterstanden met zich mee. Pas na de beteugeling van het Maaswater kon er worden gevist, al leidde dat niet meteen tot een wonderbare vangst. Er werd verder ook aan watersport gedaan en aan min of meer gewaagde oeverrecreatie. Aan het kanaal Maastricht-Luik heerste volop bedrijvigheid. Maastricht, industriestad. Losse mergel, langs het kanaal gewonnen, wordt als kalkmeststof verkocht. En per schip vervoerd. Schipperskinderen moesten voor dit karwei schrijnend zwaar in touw. ...5 september 1928. In het Bosserveld start Staalwerken de Maas een nieuwe fabriek voor de productie van gasbuizen. Minister Van der Vechte komt er helemaal voor uit Den Haag. In Maastricht ging hij voor een excellentie van die dagen op een ernstige, wat afstandelijke manier door het lint. Het was voorpagina nieuws voor de Limburger Courier. Haar verslaggever schreef in de editie van donderdag 6 september 1928... Per seconde wordt gemiddeld 1 meter buis gemaakt, hetgeen neerkomt bij 8-urige arbeidsdag op een buislengte Maastricht-Aken en bij 45-urige arbeidsweek een buis van Maastricht-Amsterdam. Nadat een erenwijn was aangeboden, werd een rondgang door de fabriek gemaakt. Einde citaat. Duizend en één nacht. Welk Maastricht sprookje uit de jaren 20 verschuilt zich hierachter? Geen dus. Het was concreet een sigarettenmerk van de gebroeders Philips van de Tongerse weg. Vermoedelijk is dit sigarettendirecteur Nuun, maar hij rookt wel een sigaar. De gebroeders Philips hadden hun fabriek uitgerust met voor die tijd ultramoderne machines.
Op 24 april 1920 vierde Jozef Partoens zijn gouden jubileum bij de Maastrichtse Zinkwit. In de IJsdense vestiging van dit bedrijf bouwde men daar een stijlvol feest omheen. De raad van bestuur kon terugzien op een geslaagde dag. In de jaren 20-30 markeerden veel massaal bezochte religieuze plechtigheden het stadsleven in Maastricht. Naast de jaarlijkse processies van Onze Lieve Vrouw en Sint-Servaas waren dat voornamelijk de heiligdomsvaarten van 1930 en 1937 en de historisch-religieuze optocht van 1936. Laat u ze even rustig aan u voorbij trekken. Het eerste openluchtspel op het Vrijthof vond plaats in 1916. Er zouden er nog vele volgen, ook in de jaren 30. Behalve heel Maastricht keek ook telkens een hele schare prelaten toe.
Heiligdomsvaart 1937, een tijd waarin de vlaggen getuigden. Ook de buitenwijken van Maastricht hadden hun processies. De Sint-Hubertus-parochie in het Bosserveld bijvoorbeeld. Processies brachten zegen, maar dat niet alleen. Soms ook regen, veel regen, zoals in 1926. Smeltwater uit de Ardennen en ons eigen regenwater stuurde het waterpeil van de Maas op tot recordhoogte. De oude Sint-Servaasbrug, waar sinds de 17e eeuw niets meer aan was gedaan, kreunde onder het watergeweld. Het was levensgevaarlijk er overheen te gaan. Langs de hele benedenloop van de rivier trad het water ver buiten de oevers.
De Maas zorgde soms voor veel overlast, maar ook voor feest. Maastricht kreeg op 18 april 1932 tussen Servaatsbrug en Spoorbrug een derde oeververbinding, de Wilhelminabrug. De hele stad kwam over de brug en goed gemutst. De autoriteiten lieten zich in limousines over de brug rijden, onmiddellijk gevolgd door de brouwerij. In dat jaar had prinses Juliana in Limmel de eerste spade gestoken voor het naar haar genoemde kanaal. 3 jaar later al was het kanaal voltooid en kwam de prinses met haar moeder, koningin Wilhelmina, voor de plechtige opening opnieuw naar het zuiden. Het koninklijke gezelschap maakte de eerste vaart door het kanaal, dat noodzakelijk was, omdat België en Nederland het maar niet eens konden worden over de kanalisering van de Maas. Vrolijke majesteiten, blije kinderen in 1924. Het is carnaval voor de kinderen op de markt en in de Bosstraat. En ook op het Vrijthof voor de Momestempel. De allereerste zatenhermenie, meteen voor de camera gesleept. Ik hoop dat we deze carnaval goed zullen indoen en dat je rug prompt zult houden aan de condities die de politie stelt. Dat is het enige wat ik heet te vertellen heb en ik hoop dat je een prettige, goede carnaval zult vieren en dat de carnaval nog steeds in goede herinnering zal blijven voor Maastricht. Hiep, hiep, hoera! Hiep, hiep, hoera! Opnamen uit 1935. Het was de Sociëteit Momus die tot aan de Tweede Wereldoorlog de georganiseerde carnaval in Maastricht in goede banen leidde. De ijverig functionaris op de rug gezien, journalist Stef Klein.
Zoete pinda's, zoute pinda's, 2 voor een kwartje. Pinda's, zoete pinda, zoute pinda, 2 voor een kwartje. En het oetpeersen door de fiscus spreekt ons 50 jaar later ook nog aan. Ooit lag er aan de Bospoort een voetbalveld, het mekka van alle Maastrichtse voetbalgelovigen. MVV speelde er haar thuiswedstrijden in een helse sfeer, die tegenstanders van grote faam deed bibberen. Bomvol zat het er altijd. Deze tegenpartij, Tilburgse Longa, verloor, uiteraard. Geen biashekken voor het publiek, geen parkeerproblemen, de eenvoudige, bijeengespaarde rijwielen gewoon in een 1000voudige orde in de rekken. Van de Bospoort naar de markt is maar een paar 100 meter. Marktdag in Maastricht in de jaren 30. Met standwerkers, met veel bloemen, met hondenkarren, paarden in de kopzak met haver. In 1935 werd mevrouw Magnier 100 jaar oud. Zo'n leeftijd was toen een absolute zeldzaamheid. Tekenend voor de saamhorigheid in de toen nog betrekkelijk kleine stad Maastricht was de manier waarop het feest rond de jarige werd gevierd.
Allerzielen in de 30er jaren. Dat betekende traditioneel grote drukte bij en op de begraafplaats aan de Tongerseweg. Het kerkhof veranderde dan in een bloemenzee. Nabeelden van de herfst, de winter. Drijfijs op de Maas. Zoiets zie je bijna niet meer. En een besuikerde stad. Ook Maastricht had in de vooroorlogse jaren zijn Sonja Henie. Wintersport in het Stadspark. En op de hellende ijsbaan van de Luikerweg. Slebrikke, volgens ooggetuigen soms met 60 km per uur. Vredige taferelen op het vooroorlogse Vrijthof. Maar er waren ook voortekenen van onheil. In angstige spanning volgde men ook in Maastricht de ontwikkelingen in Duitsland. Eind jaren 30 filmde Polygoon in Maastricht een luchtverdedigingsdag. Ons leger stelde al zijn luchtafweergeschut tentoon op de markt. Bij de Wilhelminabrug aan de Maas liet men de vuurmonden losbranden. In het luchtruim toen al zeer verouderde Fokker tweedekkers. Maar ons leger had toen ook iets unieks. Een muziekkorps op de fiets, de harmoniekapel van het korps wielrijders. Het leger hield diverse manoeuvres, telkens besloten met een défilé voor koningin Wilhelmina. En dat had ondanks de batterijen grimmig veldgeschut iets feestelijks. Maar dan wordt het ernst. Vanaf 1 september 1939 is Nederland in staat van oorlog verklaard. Het mobiliseert zijn strijdkrachten. De ontwikkelingen in Nederland waren een gevolg van de veroveringsdrift van Adolf Hitler. Op 1 september 1939 had hij zijn legers opdracht gegeven Polen binnen te vallen. Tegenover zijn eigen volk
dat met geraffineerde propagandamethoden al jarenlang hersenspoelingen had ondergaan, verantwoordde hij zich met de even cynische als leugenachtige woorden: vanaf 5:45 wordt er teruggeschoten. Gesteund door zwaar artillerievuur trokken 's ochtends om 5:15 geduchte Duitse legers de Poolse grens over. Eerder waren al luchtbombardementen uitgevoerd. De Duitse verovering van Polen was de eerste demonstratie van een nieuwe krijgstactiek: een snelle opmars met tanks. Eén week na deze bekendmaking zou ook Maastricht kennis maken met de oorlog. Belgisch afweergeschut haalde een Duitse Heinkel neer. Het toestel crashte op Nederlands gebied bij Bunden. 2 van de 6 bemanningsleden kwamen daarbij om. Voor de begrafenis kwamen de overige 4, van wie 1 nog met pleisters beplakt, naar Maastricht. De ter aarde bestelling op het kerkhof aan de Tongerseweg geschiedde met Nederlandse en Duitse militaire eer. En dat enkele weken voordat de Duitsers Nederland zouden binnenvallen. De begrafenis was namelijk op 24 april 1940. Hoezeer het Duitse volk door de nazi's was beïnvloed, bleek uit het gedrag van enkele nabestaanden bij het graf. De Duitse begrafenisgangers spoedden zich na de plechtigheid weer richting Heimaat, maar ze hadden net zo goed nog even in Maastricht kunnen blijven. Want op 10 mei 1940 werd Nederland voor dag en dauw overrompeld. 7 Duitse divisies, uitgerust met het modernste materieel, stormden in de vroege ochtend van de 10e mei 1940 over de Duits-Nederlandse grens. Versperringen door het Nederlandse leger opgeworpen werden snel uit de weg geruimd. Het 6e Duitse leger onder generaal von Reichenau rukte dwars door Zuid-Limburg pijlsnel op naar Maastricht. Elders in Nederland moesten Nederlandse militairen hun eerste verdedigingslijn, de IJssellinie, prijsgeven. Troepen uit de Peel hadden zich juist op de dag voor de inval bij de hoofdmacht in Midden-Nederland gevoegd. Het zuiden van het land lag dus vrijwel open. Maastricht kreeg in de vroege ochtend van de 10e mei enkele bominslagen te verwerken. Op het Onze Lieve Vrouwenplein werd café Charlemagne beschadigd. Het gebouw van de Limburger Courier incasseerde ook een treffer. Ook een pand in Wiek moest het ontgelden. Servaas en Wilhelminabrug waren door Nederlandse troepen slechts ten dele opgeblazen. Daardoor konden ze door de Duitsers in 3 dagen tijd worden opgelapt. Het herstel van de spoorbrug zou wat langer duren. Duitsers in de Wiekerbrugstraat. Eén uur nadat de Duitsers Wiek hadden bereikt, lag er al een geïmproviseerde voetbrug in de Maas. Intussen vielen de Duitsers vanuit de lucht de vesting Holland aan. Fallschirmjäger waren op een vliegveld bij Keulen aan boord gegaan van Junkers transporttoestellen die koers zetten naar Ypenburg, Den Haag en het eiland van Dordrecht. De Nederlandse grondtroepen werden in de meest letterlijke zin uit de lucht besprongen. Gemotoriseerde Duitse infanterie kon in hoog tempo door het praktisch onverdedigde Brabant trekken om de parachutisten steun te bieden.
Een spectaculaire overwinning boekten de Duitsers bij Eben-Emael. Het naar die plaats genoemde fort aan het Albertkanaal werd onneembaar geacht, maar kon in een kwartier tijd praktisch buiten gevecht worden gesteld door een totaal onverwachte landing met zweefvliegtuigen met aan boord een in het diepste geheim getrainde eenheid. Belgische en Franse krijgsgevangenen bepaalden in de meidagen van 1940 mede het straatbeeld in Maastricht. De burgerij stopte hen van alles toe. In de eerste maanden van de Tweede Wereldoorlog werkten de Duitsers met man en macht aan herstel van de Maasbruggen. Op 2 augustus 1940 werd de noodvoorziening op de Sint-Servaarsbrug vervangen door een meer permanente hulpbrug. Ter hoogte van de huidige Noorderbrug hadden de Duitsers een pontonbrug gelegd. Verwoest pand aan de Wilhelmina-singel door een neergestort geallieerd vliegtuig. Uit voorzorg werden de lichtreclames verwijderd en werd een luchtbeschermingsdienst gevormd. Commandant van de luchtbeschermers was de gepensioneerde generaal Bongers. Vanwege het vele luchtalarm tooiden de Maastrichtenaren hem met de bijnaam Simon van Sirene. Het dient gezegd, de luchtbescherming oefende ijverig. Ze bluste daarbij soms ongewild veronderstelde brandhaarden op daken van nietsvermoedende Maastrichtenaren. Toen de bombardementen op Duitsland talrijker werden, loeiden ook in Maastricht de sirenes vaker. Zo snel mogelijk probeerden de mensen een schuilkelder te bereiken. Luchtbeschermers repten zich naar hun post. Luchtalarm betekende totaal verlaten straten op een triest en eenzaam bakkerspaard na. In de schuilkelders probeerde men ervan te maken wat er van te maken viel. Maastricht herbergde in die dagen Duitse troepen van allerlei slag op doortocht, ongenode gasten. Ook ongenood was de commissaris der provincie Limburg. Ja, beauftragter, meine heren burgemeesters, leden der provinciale staten, ambtenaren der Griffie en van de provinciale waterstaat. Niet hij is heden de beste vaderlander, die datgene wat hij gaarne zou willen zien als werkelijkheid beschouwt, maar hij die de realiteiten in het oog durft te schouwen en dient te gevolgen het bereikbare nastreeft. Wat wij heden nodig hebben, mijn heren, is de solidariteit van de goedwillende mensen. En aan hen, aan de mensen van goede wil, appelleer ik heden bij het aanvaarden van dit ambt. Leven Limburg, leven Nederland. NSB-leider Anton Mussert kwam eveneens op bezoek in Maastricht. De leider heeft een bezoek aan Maastricht gebracht ten einde het nieuwe districtshuis aldaar te openen. Na door zijn gemachtigde graaf Marchand d'Ansembourg te zijn begroet, inspecteert hij de voor het gebouw aangetreden ereformatie. Voor de vele autoriteiten en hoge gasten spreekt de leider de openingsrede uit. In deze exclusieve Mercedes cabriolet arriveerde een hoogst ongenode gast, de Rijkscommissaris voor het bezette Nederlandse gebied, Dr. Seyss-Inquart. Doel van zijn reis het Duitse bestuurscentrum in het Witte Huis aan de Prins-Bisschopsingel. Rijksbeauftragte Schmid, de Duitse gezagsdrager in Limburg,
deed zijn baas daar een belofte. So verspreche ich Ihnen an dieser Stelle, dass diese Arbeit, die in diesem Gebäude geleistet wird, im Interesse des deutschen Volkes und damit des großen germanischen Volkes geschehen wird. Wir grüßen den Führer Adolf Hitler. Sieg! Heil! Sieg! Heil! Sieg! Heil! Op het Vrijthof speelt het muziekkoor van de Duitse Ordnungspolizei. De stad Maastricht stond in het teken van een grote demonstratie van de NSDAP en de NSB. Bruine en zwarte uniformen beheersten het beeld van de oude Maasstad. Eindeloze kolonnes marcheerden op naar het feestelijk versierde Vrijthof. De plaatsvervangend leider van de NSB van Geelkerken hield een rede en zeide onder andere: Duitsland heeft een oorlog nooit gewild. Het wilde slechts zijn socialisme verwezenlijken en den arbeider de plaats geven die hem toekomt. Zomerfeest in het kleuterhuis van de Nationaal Socialistische Volkswoelvaart in Maastricht. Het begint met een feestpolonaise. De kleinen, die meestal kinderen zijn van moeders die overdag hun werk buitenshuis hebben, worden door de Nationaal Socialistische Volkswoelvaart verzorgd. Heden hebben zij hun hoogtijdag en de moeders zijn daarvoor uitgenodigd. Een poppenkast mag niet ontbreken. Koekhappen. Een gezellige koffietafel. Voor de gewone burger die niet met de Duitsers heulde, werd het leven er niet gemakkelijker op. Radiotoestellen moesten worden ingeleverd. Een zure zaak, maar blijkbaar vergoedde het feit dat men aldus op de film kwam veel. Maastricht zou het einde van de oorlog niet halen zonder diep menselijk leed en grote materiële schade. In een poging de strategisch belangrijke spoorbrug over de Maas te vernietigen, raakten geallieerde bommenrichters op 18 augustus 1944 de aan weerszijden gelegen wijken, Quartier Amélie, oftewel het Krijendorp, het zogeheten Roetdorp en de Zinkwitfabriek. Trieste balans, 92 doden. 325 percelen waren getroffen. Op 22 augustus 1944 werden de slachtoffers begraven. Heel Maastricht betuigde hen de laatste eer. De doortocht van de stoet op de Tongerseweg maakte diepe indruk. De familie van de slachtoffers had nadrukkelijk gevraagd dat er geen Duitsers op het kerkhof zouden zijn. Toch trachten de bezetters propagandistische munt te slaan uit de droeve omstandigheden. Een cameraman van de Wochenschau
filmde vanaf de kerkhofmuur en werd op zijn beurt vereeuwigd door Maastrichtenaar Piet Pans. Tegen de zin van de familie in kwamen Rijksbeauftragte Schmid en commissaris de Marchand toch het kerkhof op. Het mislukte bombardement op de spoorbrug in Limburgs hoofdstad was een van de trieste gevolgen van de geallieerde opmars in Europa, die met de landing in Normandië op 6 juni 1944 was begonnen. Na hevige gevechten die in Frankrijk en België een spoor van vernieling achterlieten, bereikten de Amerikanen Maastricht op 13 september 1944. Weken daarvoor hadden de Maastrichtenaren met veel leedvermaak een chaotisch terugtrekkend Duits leger gezien, zich verplaatsend in alles wat maar wielen had. En wie geen voertuig kon organiseren, ging te voet. Tussen het vertrek van de Duitsers en de komst van de bevrijders probeerden veel Maastrichtenaren alvast hun ingeleverde radio's terug te halen uit de opslagplaats. Men ging zelfs op de vuist. En daar waren ze dan, eindelijk, de Yankees, hier gefilmd in de Honstraat. De bevrijding van de stad verliep niet helemaal zonder kleerscheuren. Op een gegeven ogenblik openden namelijk achtergebleven Duitse militairen vanuit het stadspark het vuur op Amerikanen en burgers aan de overzijde in Wiek. Men zocht dekking achter de opgeblazen Sint-Servaarsbrug. De tegenstand werd echter spoedig gebroken en de Duitsers gaven zich over en toen kon het feest pas goed beginnen. Op 18 september 1944 bezocht prins Bernhard het bevrijde Maastricht. Burgemeester Michiels van Kessenich was door het militaire gezag in zijn ambt hersteld. Hij vaardigde meteen een proclamatie uit. Deze had de volgende aanhef. Vrije burgers van Maastricht. Donker is de nacht geweest en verschrikkelijk voor u allen. Onherstelbaar leed trof velen uwer en vol eerbied gedenken wij deze offers door Maastricht gebracht voor het herwinnen van haar vrijheid. Voor ons is de vrijheid thans een ontroerende werkelijkheid. Tot zover de proclamatie. Maastricht had de laatste oorlogsdagen ook in materieel opzicht geleden. De directe omgeving van de opgeblazen Sint-Servaarsbrug bleek toch flinke schade te hebben opgelopen. We zijn alweer een half jaar verder als koningin Wilhelmina bevrijd Zuid-Nederland bezoekt. Op 21 maart 1945 arriveerde ze in Maastricht. De stad was dol enthousiast. Harmonie Wilhelmina uit Wolder, toen nog alleen onder blauwe petten, haalde haar naamgeefster in. Voor het stadhuis werd een groot aantal verzetstrijders en notabelen aan de koningin voorgesteld. En daarna barstte het feest opnieuw los. Ondanks het feit dat Maastricht na jaren van onderdrukking zijn befaamde feestritme moeiteloos had teruggevonden, vergat de stad niet de bevrijding passend te herdenken.
Maastricht herdenkt plechtig en feestelijk het feit dat het een jaar geleden bevrijd is. Op de graven van de gevallenen op het kerkhof worden kransen gelegd. Ter opluistering van het feest komt het Engelse elftal Woolwich uit de stad die Maastricht geadopteerd heeft een wedstrijd spelen tegen MVV die met 3-2 door de Maastrichtenaren wordt gewonnen. Een optocht met praalwagens behoort ook tot het festijn. De kermis baat in een zee van licht. Wat een verschil met een jaar geleden. Na het zwart-witte tijdperk van de oorlog kreeg het leven in Maastricht inderdaad weer kleur. Deze stoet trok ter gelegenheid van het Maria-congres in 1947. Maastricht haalde met zijn evenementen weer geregeld het inmiddels ook herrezen Polygoon bioscoopjournaal. Duizenden katholieken zijn samengekomen op het Vrijthof in Maastricht, waar kardinaal de Jong een pontificale hoogmis opdraagt op de sluitingsdag van het grote Maria-congres. Wie op zaterdagmiddag bij de douanepost IJsden een kijkje neemt, zal daar een druk grensverkeer kunnen waarnemen. En als hij goed toekijkt, zal hij bemerken dat dat verkeer zich slechts in één richting beweegt. Honderden Belgen uit de grensstreek en ook uit de grote steden zoals Luik komen naar ons land om hier inkopen te doen. Vandaar al die lege tassen. De kosten van het levensonderhoud in België zijn namelijk hoger dan bij ons. De devaluatie had tot gevolg dat het Nederlandse geld voor de Belgen goedkoper werd. De opheffing van de distributie in ons land kort daarna deed de rest. Van dat ogenblik af trokken de Belgen over de Nederlandse grens, vooral naar Maastricht. Op de parkeerplaatsen daar ziet men 's middags alleen maar Belgische auto's. De fietsinstallingen kunnen de stroom nauwelijks verwerken. In de straten is het zo druk als in de dagen voor Sinterklaas. Maastricht heeft zich op de wekelijkse invasie ingesteld. Talloze winkeliers prijzen hun artikelen ook in het Frans aan. Wie geen Nederlands geld heeft of niet voldoende, kan ook met francs betalen. De middenstand van Maastricht vaart wel bij deze invasie. Van Belgische zijde probeert men echter de stroom wat in te dammen. Voor elke invoer hebben de Belgen nu een vergunning nodig. Over hun inkopen boven een bedrag van 200 francs moeten ze omzetbelasting betalen. Maar zolang de prijzen hoger blijven dan in Nederland, zolang zullen onze zuiderburen in ons land blijven kopen. En zolang zal dus ook Maastricht op zaterdagmiddag een echte Benelux-stad zijn. Limburg heeft de vlag uitgestoken voor het bezoek van koningin en prins. Maastricht, de hoofdstad der provincie, ontvangt het koninklijk paar in een drijnende regen. Urenlang hebben de mensen staan wachten op dit moment.
En nu deert hen de regen niet meer. Nu juichen ze uit volle borst. Over de Sint-Servaasbrug gaat de tocht naar het gouvernementspaleis, waar koningin en prins officieel zullen worden welkom geheten in de provincie. Nog steeds daalt de regen in stromen uit de grijze hemel neer, maar de vreugde over het bezoek wordt er niet door getemperd. Alvorens Hare Majesteit het paleis betreedt, inspecteert zij in gezelschap van de prins de erewacht. Daarna gaan de hoge gasten naar de markt voor de officiële ontvangst op het gemeentehuis. Het grote plein is tot in de verste hoeken gevuld als de koninklijke calèche daar arriveert. Na de begroeting door de burgemeester en een kort verblijf in de hal van het stadhuis verschijnt het koninklijk paar op het bordes om de zanghulde van de jeugd in ontvangst te nemen. De Limburgse kunstenaars hebben sinds verleden jaar hun markt, waarop zij hun scheppingen nader tot het grote publiek trachten te brengen. Onder de lindebomen van het vermaarde Vrijthof richten zij ook ditmaal weer met veel smaak hun kraampjes in. Huub Levigne was een van de artiesten die zijn scheppingen tentoonspreidde. Over belangstelling hadden de schilders niet te klagen. De Maastrichtenaren trokken in grote getalen langs de verschillende kraampjes en toonden veel interesse. Het bekende plein kreeg met al die kunstenaars en hun werkstukken enigszins het karakter van Montmartre. Het bleef gelukkig niet alleen bij pure belangstelling. Er werd geobserveerd, bestudeerd, gekritiseerd en gediscussieerd. Charles Eyck behoorde ook tot de schilders die hier exposeerden. De kunst en de kunstenaar komen op deze markt inderdaad dichter tot het publiek. Maar ook omgekeerd. Vele kijkers die kennis maakten met de scheppingen van de schilders sloten hiermee een vriendschap voor altijd. Het Limburgse bevrijdingsmonument, opgericht in Maastricht, is in tegenwoordigheid van de Amerikaanse ambassadeur in Nederland, de heer Sheldon Chapin, door onze minister van Oorlog en Marine, ingenieur Staff, onthuld. Terwijl de last post weer klonk ter nagedachtenis van de gesneuvelden, werden aan de voet van het monument kransen neergelegd, onder andere door de burgemeester van Maastricht, baron Michiels van Kessenich. De beeldengroep die in brons is gegoten, is vervaardigd door de Limburgse schilder, glazenier en beeldhouwer Charles Eyck, die een werk van deze omvang nog niet eerder heeft verricht. Op de voorgrond bevindt zich de figuur van een Amerikaanse soldaat die het V-teken maakt. Daarnaast, symbool van de bevrijding, een gevangene die zijn boeien heeft verbroken. Voorts is er nog het beeld van een arbeider die een hamer torst, zinnebeeld van de wederopbouw. Deze schepping van Charles Eyck is een indrukwekkende herinnering aan verzet, bevrijding en herstel van Limburg. In het oude centrum van Maastricht is een modern gebouw verrezen, waarin de Jan van Eyck Academie een nieuwe behuizing heeft gevonden. Architect Peuts heeft met zijn ontwerp de oude buurt geen geweld aangedaan. Bij de officiële opening werd het gebouw ingezegend door de bisschop van Roermond, Monseigneur Moers. De staatssecretaris van Onderwijs, Kunsten en Wetenschappen, Mr. Scholten, had veel waardering voor het werk van het academiebestuur dat jarenlang voor deze ideale huisvesting voor de jonge kunstenaars heeft geijverd. In de ets- en gravierafdeling krijgen de leerlingen les van de bekende graficus professor Huub Levigne. Zij oefenen zich hier ook in de lithotechniek, waarbij een met krijt op een gladde kalksteen aangebrachte tekening wordt ingeïnkt en vervolgens bedekt met het afdrukpapier. De steen en het papier worden onder de pers gelegd en als de inkt voldoende op het papier heeft ingewerkt, is op deze wijze een steendruk of lithografie ontstaan. Tien glazeniers behaalden aan de Jan van Eyck Academie in de loop der jaren reeds hun einddiploma. In de schilderklas krijgen de leerlingen bij een ideale lichtval gelegenheid te werken naar levende modellen. Wanneer de studenten met succes het eerste algemene jaar van de 5 jaar durende cursus hebben doorlopen, kunnen ze zich in een der vakopleidingen nader gaan specialiseren. Behalve een goede naam, die zelfs is doorgedrongen tot over de grens, heeft de Jan van Eyck Academie nu ook een goede accommodatie gekregen.
Op 9 september 1955 voer een siddering door Maastricht. Een ramp leek de Sint-Servaarskerk te treffen. Brandweerauto's reden het Vrijthof op. Door een onachtzaamheid van een loodgieter was brand uitgebroken in de middentoren van de westbouw van de Sint-Servaas. Tot grote ontsteltenis van de toeschouwers bleek de houten torenspits niet meer te redden. Hij brak brandend af en stortte met de punt omlaag als een granaat door het dak boven het middenschip. In zijn val sleurde de spits ook nog een door Petrus Gegoe geschonken kroonluchter mee. De brandweer deed wat ze kon en voorkwam in ieder geval dat de brand zich kon uitbreiden. Zelfs de brandweer van Aken kwam toegesneld om haar Maastrichtse collega's uit de brand te helpen. Duidelijk is het gat te zien dat de torenspits in het dak sloeg. Nadat men de brand meester was geworden, kon tussen de verkoolde resten van de toren de schade worden opgenomen. Een van de grotere luidklokken bleek zwaar gehavend, evenals het carillon. Grameer echter bleek het vuur te hebben getrotseerd, maar de middentoren is door de brand van 1955 definitief uit het stadsbeeld verdwenen. (11 mei 1961, een feestelijke oploop in de monumentale Grote Looierstraat. Er gaat een beeldengroep onthuld worden, voorstellende verteller Fons Olterdisse en enkele kinderen. Een organiserend comité, voortgestuurd door Vic Vermin, had het voor mekaar gekregen gestalte te geven aan de plannen Fons Olterdisse in brons te vereeuwigen. Olterdisse, zo bleek uit de toespraken duidelijk, gaf Maastricht in de periode dat de stad allerlei kostbare monumenten als de Sint-Servaarsbrug en de omwalling wilde afbreken, opnieuw respect voor de eigen grote waarde. Hij deed dat gebruikmakend van zijn grote talenten als schrijver, animator, organisator, pedagoog en regisseur. Maastricht dient fier te zijn op zijn verleden, vond Olterdisse. Kunstenaar Willem Hofhuizen was erin geslaagd Olterdissen treffend uit te beelden. Het is hem tjus, zeiden de Maastrichtenaren die Olterdissen nog in levende lijve hadden meegemaakt. Fons Olterdisse. In 1968 vertelde een andere opmerkelijke Maastrichtenaar in het NOS-programma Van Gewest tot Gewest iets over de stad en zichzelf. Journalist Stef Klein. Hoe lang woont u in Maastricht? Oh, sinds 1931. Ja. En zou u weg willen? Nooit. Heeft u ambitie gehad ooit om naar de Randstad te komen? Nee. Wel aanvragen, maar ik doe het niet. Waarom niet? Omdat de rust en datgene wat de mens tevreden kan maken, dat vind je hier. En dat is toch wel erg belangrijk. Het is zo dat men, als men hier door Maastricht wandelt, dan is men echt wel helemaal met zichzelf in rust. En deze dingen die zijn toch voor het leven enorm belangrijk. Ik weet niet of u het zo ziet en ik kan me voorstellen dat er mensen zijn die er heel anders over denken en die zeggen, god, ruim die oude kramer op. Maar dan zou ik u de andere kant van de stad kunnen laten zien. En dan ziet u dan een stukje wat net zo goed in Eindhoven of in Amersfoort kon liggen. Ja. En dan zou ik toch spijt hebben dat ze dit hadden weggedaan. Ja.
Kijk, deze binnenstad is natuurlijk min of meer ontvolkt geraakt. Maar de binnenstad leeft zeker. Er is een zeer bloeiend zakenleven. En ik heb op het Vrijthof gezien dat men daar het hele plein verpest heeft door er zoveel automobielen op te zetten. Wij hopen dus dat daar nog een keer een ondergrondse garage zal komen, zodat we dat hele plein weer zuiver zal hebben. Zou u nou een karakteristiek kunnen geven van een Limburger? Ja, dan moet ik toch onderscheid maken. Er zijn Limburgers en er zijn Maastrichtenaren. In Midden- en Noord-Limburg heb je een heel ander soort mensen wonen dan hier. En de mijnstreek die is dermate gemêleerd dat men daar op sommige plaatsen nauwelijks nog van Limburg kan spreken. Daar wonen Drenten, daar wonen Zeeuwen, daar wonen ook mensen van de buitenlanders. Ik bedoel, Joegoslaven, Italianen, Hongaren en noemt u verder maar op. Limburg vindt u dus Maastricht dus? Tenminste, zoals u het dus ja, dat moet ik wel zeggen. De Maastrichtenaar zegt ook van mensen van buiten Maastricht dat het boeren zijn. Ja. Dat vinden ze wel vervelend en ik vind het ook vervelend. Ik hoor het niet graag. Die anderen zijn net zo goed als de Maastrichtenaar. Waarom niet? In vele opzichten beter. Ze zijn namelijk soms actiever. Ze pakken gauw weer iets aan en werken het dan ook af. En de Maastrichtenaar integendeel belooft veel. En zegt dan de volgende dag, oh heb ik dat gisteren gezegd, dat herinner ik me niet meer. Kijk, maar als ze iets goeds doen waarvan ze bezeten zijn en waar ze hun eigen levensvreugde in vinden, dan zijn ze ook wel toch wel erg enthousiast en ook actief. Maar je moet ze eerst erg warm voor maken. Je moet, de Maastrichtenaar moet je zo'n beetje op stang jagen, dan wordt hij pas goed. Als ze in de contramine kan zijn, dan is het eigenlijk de meest feestelijke kerel. Als we nog gaan praten over de zuidelijke mentaliteit, dan nemen we het gewoon wat groter. Dan zien we dat op het ogenblik in het cultuurpatroon in Nederland voor die zuidelijke mentaliteit eigenlijk weinig te doen is, weinig ruimte is. Dat moet u niet zeggen. Ik geloof veel eerder dat wanneer de mensen uit de rest van Nederland naar Maastricht komen en naar het zuiden komen, dat die later, als ze weer terug zouden moeten, een groot heimwee krijgen. Naar de atmosfeer, naar de kleur, naar de levenswijze, naar de manier van wonen en doen en met elkaar omgaan. In een kleine café als dit, wat betekent dat voor u? Voor uw werk en voor uzelf dus? Oh, dit is het trefpunt eigenlijk van heel Maastricht. Hier zit 's morgens tamelijk vroeg aan, om 1:08, zo het eerste gezelschapje bij elkaar en dan begint het leven zo'n beetje los te komen. Zo, het is nu 11:00, schat ik zo ongeveer. En u ziet zelf wel, er zitten dan verschillende jonge en oudere mensen van allerlei slag. Ik bedoel, hier loopt ook wel eens een notaris binnen. En hier komt ook wel eens een burgemeester over de vloer. Vanuit de buurt zo die. Als je denkt, als ik de mensen wil treffen, dan moet ik toch ook maar eens in de struisvogel gaan kijken. Zo is dat nu eenmaal. En dat gaat spelenderwijs. Dat duurt vaak tot heel laat. S'avonds in de late uren hoef je er eigenlijk als gewone nette burger niet meer te komen. Niet dat het café onnetjes is.